al 7. Woehoe! En we wilden gewoon hier dat doen. En nu staat het voor even 0. Oh, dat is veel. Dat is nog niet veel. Dus ik ben al klaar. Wat betekent het? Waarom? Ja, zo een leuke spel. Dat heeft dus vroeger wel leuk. Ik vind wel niet heel leuk. Hallo, krijg je mij wel in? Oh. Gewoon niet even. Dit. Even. Nee. Even. Lang ben ik zo? Dan ben ik nu tot 3. Oh. Ik ben nu 4 minuten. Ik heb nu 5 minuten aan die wacht doen. 2, 3, 4.